Wat is er allemaal vandaag weer op... Huh? Marcus Smocht heeft Skibbity Sigma? Wow, dan gaan we even kijken. Hallo jongens. Weet je wat laatst iemand tegen mij zei? Iemand die zei tegen mij... Jij hebt Skibbity... Jij bent... Nee, nou weet ik het even niet meer. Wat zei die nou ook alweer? Ben jij Skibbity Sigma? En toen hebben we... Ik zeg, waar gaat dit over? Waar gaat dit over, man? Wil ik het even gaan opzoeken? Hij is het even gaan opzoeken op Google. Marcus Vlogs heeft Skibbity Sigma, jongens. Het heeft zelfs Marcus Vlogs gewoon bereikt. Oh, hij heeft Skibbity Sigma. Wat? En toen stond er dus inderdaad Skibbity Sigma. Skibbity Sigma betekent... Nee! Dat je Riz hebt. En Riz! Dat je veel Giat krijgt en alles. Giat. Skibbity Sigma! Wauw, Marcus. Zo. Hij is gewoon echt die Skibbity Sigma Riz Lord. Daar gaan we. Let's go. Ik snap ook wel dat iemand naar je toe is gekomen. Jij hebt Skibbity Sigma. Sticking out your gear for the Rizzler. You're so skibbity. Dat is gewoon fucking vet, weet je. En ik snap dat dat Joch, ik weet niet hoe oud hij was. Maar ik snap wel dat hij tegen jou heeft gezegd. Jij bent Skibbity Sigma. Die Riz die van Marcus Vlogs afkomt. Met zieke albums en weet ik het allemaal. Ja, het is echt. Nou, niemand topt dat hoor. Niemand. Noem mij één andere YouTuber die zo'n goed Spotify album playlistje heeft. Ik kan er niet eentje noemen hoor, behalve Marcus Vlogs. Waterschrijven! Jonko! Heerlijk. Een glaasje water. Allemaal fucking bangers. Wij gaan nog meer op Compagnons. Gaan we nog meer van die mooie albumtjes van Marcus Vlogs gaan we luisteren. Ik weet dat Marcus Vlogs inmiddels best wel wat albums heeft te pakken. Ik snap wel dat Marcus Vlogs... Skibbity Sigma title heeft gekregen nu. Marcus, lekker bezig jongen, ga zo door. Wellicht weer in de volgende video.